Hit hem. Die ruim moet je gezien. Die ruim moet je gezien. Vang ons maar even weer in de water. Hi mensen en welkom bij nog een bestuur van Brad en Vangvis. Ek en John, my chomma, is hier so vandag bietjie by 'n plaasdammetjie. Ons 'n bietjie bass probeer vang. Ons hoop hulle byt daarom. So ons gaan maar kyk. Die weer is lekker warm. Dis nog so tussen spawn en pre-spawn, so ons weet nie regtig nie. Ons gaan maar try. Sê vir chomma. Daar gaan ons. Ons gaan vang ons hulle. Ons kyk as 'n paar kan kyk. Gaan lekker. Lekker. Hy's aan, Chops, hy's aan. Hy's aan. Kyk hom. Zit een beetje die gras vast. Hij zit vast in die gras. Nu kan ik hem uitkrijgen. Zeg Chop, wat zei je Tom? Woe, mooi best. Wat zei je jongens? Woehoe. Hé Tom. Ja, een monster niet, maar hij is daar. Baie mooi. Check het. Wauw. Ook maar net gehaakt. Hij die currytail gevat. Wat zeg mannen? Check het. Wauw. Mooi bassie. Hier zo bij een plaasdammetje. Mooi bassie. Dit is een grote bassie. Maar ik daar. Kijk daar mooi. Goed terug. Dan gaan ik. Kijk bassie op een plaasdammetje zo met John. Waar is die baas goed al bij jou? Dan moet ik licht in het zoek weer. Weer gaan hunt. Ja, dat is ook slim, want ik doe zo met mijn camera alles van met mij. Hit hem. Die ruim moet je gezien. Ik vang ons maar even weer in de water. Hij is nog aan. Hou hem niet vast. Oké. Kom eens af. Oh, hij is gone. Damn it.
Damn it. Hulle kon dit sien nou. Weer probeer. Hier 'n keer. Kom. Okay. Hier 'n keer. Hy het hom. Oh. Straai weer. No ways van dat nie so daai keer. Ek nie kan weer vat. No ways van dat. Vier keer is een long shot. Die mensen hebben al goed gezien, dude. Dat daar al eens 4 keer gemaakt. Kan jullie dit gewoon, dude? Ik kan het niet gewoon zijn, dude. That was insane, dude. That was epic insane move. Yes. Yes, kom hier. En een monster niet, maar hij is daar. Yes, Chopper. Nummer 2. Woehoe. Yes, nee, hij is te groot. Wat? Jette. Check aan, mannen. Ik rol nog. Dat is, mannen. Je vreselijke groot en niet, maar hij is daar. Mooi baas. Wauw. Zeg, mannen. Nog mooi baas hier is op mijn plaats dan. Niet vreselijke groot en niet, maar hij is mooi. Langklas baas gevangen, mensen. Langklas. Zodat hij komt op hem terug. Lekker man. Wat hij. Mooi vis. Check het. Groen. Daar gaan hij. Groen terug. Goed zo. Cheers bro. Gaat hij. Yes. Draai weer. Daar zijn mensen nog een lekker tripje voor een helmvangvis. Zo'n paar basis gevangen so by 'n plaasdammetjie, so 'n paar losplaasdammetjies wat hier rond is, maar in 'n geval het is baie lekker geweest, nie vreeslik baie vis gevang nie. 2 van die klomp het ons gevang, Johan het 1 gevang en ek het 2 verloor. Ongelukkig so, maar nou is dit so. Wat ons gebruik het vir die dag was ons beste aas vir die dag was Hotel Baby Bass. Ek met dit het gewerk het vir die dag. So niet een slechte dag of 3 dagen. Net zo'n paar mooie versies. En dat is al. So jullie moet like, comment of subscribe hieronder. En dan zie ik jullie allemaal volgende keer.